Kom er maar in, het is hier warm. Beter als boeken. Het binnen nogal wat. Ja, maar ja, in die jaren natuurlijk, met je leeftijd in acht nam, dan ga je heel wat sparren. Nou, en dan laatste, steeds maar 15 jaar zelf maatje. Dus dan krijg ik een hele verzameling. En wat is je dan zo leuk, hoor? Nou, dus die had een hele bleke buik. En alles. Alles erop en eronder. En dat had ze zo mooi maken. Die oren hebben alweer een stoffen lichaam. En dus dat kist ze net uitklaaien. Maar deze die zit zo heel mooi. Die had wel een stoffen lichaam aan de binnenkant. Maar kist het zo heel mooi in elkaar doen, dat het natuurlijk super echt lijkt. Is het net een beetje rarig dat het echt zo echt lijkt? Ja, maar ja, dat willen de meesten dan nou. Maar dat stoffenlief, dat is natuurlijk ook alweer achterhellen. Laten we het samen horen. Nou ja, en dan krijg je een mooie kleertjes breiden. Mooi poppie. Zitten je dan jongens tussenin? Nee, ik zit in de keuken te knutselen. Dit is mijn poppen hun domein. En dan zit ik in de keuken mijn poppen te maken. En te braaien en te haken en te dwan. En dan begint het bij zijn kop. En dan begint het bij zijn hol. Nou, ik maak het eerst keer met aceton. En dan even mijn sopje, goed afwassen, goed droegen. Nou, en dan begin ik verven om te maken. Nou, en dan moest hem helemaal in die kleur ponzen. Adertjes met maar blauw. Maar dat fine kwastje en dan heel voorzichtig. En dan heel voorzichtig aan begint hierbij. Zo. En dan heel voorzichtig daarover de skedel heen. En dan van deze kant al begin ik maar weer. Dan hebben we van die bosjes. Nou, en dat lees ik erop. Dat is ongeveer de hiergrens, wist je. Dus ik denk, maar ik ongeveer begin meestal van voren al. En dan hebben we dat zo eventjes op een schoot lezen. Zo, en dan loop je dit weer om. Nou, zie maar, dan zit er heel mooi fijn hierin. Wat voor verhaalje keep je dit soort dingen? Nou, ik noem dat altijd maar tussen de 50 en de 80. De jongere generatie, dit is een enkeling. Dus dit houdt haast eens een keer op? Nou, het is nou al in die jaren is het een heel stuk minder worden. Ja, misschien ook van de crisis, weet ik net. Maar het is toch wel een uitsterend iets met hobby's dingen te doen. Ja, volgens mij wel. In 1983 toen is het posthuis verbouwd opgeleverd. En toen kregen we dus een handbediende trekkermand. Daar kan je de decorstukken, het licht en de achterdoeken en de poten, de vriezen, kan je daarmee op en neer bewegen. Beneden werd het te hijsen last, of dat nou een doek of een decor of een aantal lampen was, moest ingehangen worden. Terwijl boven eigenlijk hetzelfde gewicht in contragewicht opgeladen werd. Dus we krijgen een soort weegschaalprincipe.
Op een gegeven moment de arbeidsinspectie die ging een onderzoek doen in wat er in het theaterland allemaal arbeidstechnisch aan de hand was. En of dat wel veilig genoeg was. En toen heeft men gezegd van, ja, eigenlijk is het niet meer van deze tijd dat je met gietijzeren blokken van 12 kilo omzeult. En dan om bijvoorbeeld, nou stel een lichttrek weegt 150 kilo. Dan moeten er wel een dikke 10 van die gewichtjes in. En dat moest gestapeld worden. Nou, dan begon je zo op je knieën. En dan de laatste, die moest je bijna op je tenen erop. En stond je bijna op je tenen om ze erop te gooien. We hebben daar nog even een voorbeeld gemaakt. En dan zie je dat er een hele bult van die gietijzeren blokken op ligt. Ja, dan komt het moment dat je te jaren krijgt, jongens, het oude systeem, dat mag niet meer. Ja. Je hebt nou een prachtig mooi nice systeem. Wat voor systeem hebben je hem nou? Het is nu helemaal elektrisch aangedreven en computergestuurd. Dus in plaats van, als je vroeger 1 trekbeweging maakte, dan kostte dat een mannetje. En nu kan je meerdere trekken, het zij op of neer of allebei tegelijk, met de computer doen. Ik denk dat de meeste theaters dit straks niet meer hebben. En eigenlijk hoop ik dat wij nog de enige zijn die het hebben. Want wij hebben de oude installatie volledig geïntegreerd in het nieuwe systeem. Dus de oude installatie zit er nog compleet in. Terwijl we eigenlijk al die touwen en gewichthouders had allemaal weggekund. Dus in plaats van die goedkope gietijzeren blokjes, heb je nou een hele hoop dure elektro en elektronica om het allemaal aan de praat te houden. En waarom heb je hem ervoor gekozen om te zeggen van, ja, wij willen dit behouden? Dat is voor ons een stukje nostalgie en het past ook bij de uitstraling van de zaal. Dat is nog een beetje zo'n bonbondoos en daar past dit heel mooi in.